Jilles de Wolf is adviseur bewenderszaken in de wijk Heegterp Skieringen in Ljout. Hij zocht dat er door de nieuwe aanpak minder mensen haar een huis uit hoeven. In het begin was het beleid zo in elkaar gezet dat aanmaning 1, aanmaning 2, hup aanmelden bij de deurwaarder en dan zag je de mensen eigenlijk niet. Nou, daarvan hebben we nu gezegd van we springen er eerder op in. Dus we komen gewoon echt preventief en we laten echt zien dat we de mensen willen helpen. Want niemand is erbij gebaat dat mensen op straat worden gezet. Daar is de corporatie niet bij gebaat en de huurder al helemaal niet. De bewenners die het jeder help krijgen, binnen echt positief. Ja, in de eerste instantie is het een beetje terughoudend. Maar als het traject dan 1 keer loopt, dan zijn die mensen ook erg blij. En is er ook echt sprake van opluchting dat ze uiteindelijk die stap hebben genomen. Omdat ze het zelf aanvankelijk niet durfden. Maar dat toch de corporatie samen met het sociaal wijkteam de moeite nemen om die mensen toch op weg te helpen.